Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Want Oekraïne heeft dit weekend toch wel een stunt uitgehaald en iets unieks uitgevoerd. Wat is het geval? Oekraïne heeft, omdat er nu dus heel veel luchtafweer weg is naar Moskou, heeft Oekraïne de kans genomen om de Krim aan te vallen. En ze hebben dat op een unieke manier gedaan. Ze hebben zo'n 30 droneboats hebben ze de Zwarte Zee opgestuurd tot aan Rusland. Helemaal om de Krim heen tot aan havens in Rusland. Die droneboats die waren voorzien van zowel kleine vliegende drones als luchtafweerraketten. Nou, wat gebeurde er dus? Die Russen kregen door dat daar bootjes aan het varen waren. Want ze werden aangevallen met kleine drones die niet zomaar daar kunnen komen. Dus er moesten er wel boten op zee zijn. De Russen hebben erg veel moeite om die droneboats te kunnen zien, omdat die zo klein zijn. Dus de vliegtuigen van de Russen moeten er erg dichtbij komen om dat dus te kunnen constateren. En wat er dus is gebeurd, is dat er 2 straaljagers van de Russen zijn neergehaald door die luchtafweer van die droneboats. Nou, dat is een uniek gegeven. Dus de Russen zijn zich kapot geschrokken. Maar wat er ook is gebeurd, is dat er dus die andere drones, die vliegende drones die van die droneboats af zijn gekomen, die hebben echt huis gehouden op de Krim. Die hebben aanvallen uitgevoerd op kampen, op legerkampen, op de resterende luchtafweer die er nog was, op radarstations. Kortom, er is een enorme schade aangebracht aan de Russische onderdelen die daar nog waren. En dit heeft gigantisch veel geld gekost. Het materiaal is hartstikke duur. En hier heeft Oekraïne toch wel een enorme slag geslagen. En dat is positief. Dus dat is voor Oekraïne natuurlijk fantastisch. Maar die brug die is er nog steeds. En de oorlog win je er niet direct mee. Nou, wat is dan wel positief? Dit kost de Russen ongelooflijk veel geld. Nou, tenminste als ze het kunnen vervangen. Want dat is even de vraag, kunnen ze al die spullen wel vervangen? Hebben ze de mogelijkheid op dit moment wel om dat te doen? Maar als ze het willen vervangen, het is duur materiaal. En een van de grote problemen die de Russen nu hebben, is dat het budget ontoereikend is. Olie is heel goedkoop en dat is de grootste inkomstenpost van de Russen. Dus daar zit echt wel een probleem. Ja, nou daarmee kan Oekraïne natuurlijk de Russen proberen zo te raken dat ze het uiteindelijk economisch niet meer halen. Want wat er aan de andere kant gebeurt is, in Oekraïne zelf hebben de Russen heel veel aanvallen uitgevoerd. En dat is natuurlijk omdat ze net voor 9 mei weer een winstje willen laten zien. Heel veel aanvallen. Daar hebben ze weer grond voor veroverd. Want Oekraïne die gaat niet een alles of niks oorlog voeren. Als die Russen heel erg groot aanvallen, dan gaan die Oekraïners terug. Die gaan zich niet doodvechten om een stukje grond. Terecht, want ja, anders dan zou die oorlog al lang over zijn geweest. Dan hadden ze al lang verslagen geworden. Dus wat ze doen is, ze maken het die Russen zo moeilijk mogelijk. Maar als de druk te hoog wordt, dan trek je terug. Het is niet anders. Waarmee Oekraïne de oorlog wel kan winnen is met die slagen zoals ze hebben geslagen in de Krim. En in Rusland overigens, want er zijn ook Russische havens aangevallen in Rusland zelf. Dus dat is helemaal om de Krim heen en dan echt aan de andere kant van de Zwarte Zee. Dus dit is echt wel een zaak die van belang is. En mogelijk geworden dankzij die parade in Moskou. Nou, die parade, Zelensky heeft al aangegeven, wereldleiders, ga daar niet naartoe, want je bent mogelijk niet veilig. Nou, wat ik zelf zou denken is, ga als Oekraïne zijnde drones, lege drones, sturen naar Moskou. En maak het die Russen gewoon zo lastig. Het het luchtalarm moet afgaan. De luchtafweer moet paraat zijn. En die parade, ja, die kan dan verstoord worden. De ontvangst van wereldleiders kan verstoord worden. En doordat als het drones zijn, dan wordt het luchtverkeer stopgezet en moeten ze wijken van de luchthavens. Dus dat soort zaken kan je doen. Maar echt de parade aanvallen met drones die dan ontploffen, ja, dat is een soort van Pearl Harbor voor de Russen.
Dus dat lijkt me niet verstandig, want dan zouden die Russen wel eens gemotiveerd kunnen worden om de oorlog echt te willen voeren. Dat wil je natuurlijk niet, want je wil juist dat ze gedemotiveerd raken. Dus je moet niet te ver gaan daarin. Aan de andere kant moet je wel realiseren, we accepteren het dat Rusland iedere dag Oekraïnse steden aanvalt. En waarom is het dan een probleem als Oekraïne nu Moskou zou aanvallen? Want die Russen doen dat ook. Op de feestdag van Oekraïne vallen ze gewoon aan, bewust. Ja, en dan zou Oekraïne dat niet mogen doen. Terwijl een parade met militairen is een legitiem doel. Dus ook wij moeten we eens afvragen van ja, zijn wij ook niet met een boter op ons hoofd aan het rondlopen? Vanwege het feit dat we zeggen van ja, maar moet je dat wel doen, zo'n aanval op de parade? Het is een legitiem doel. Die militairen die daar lopen, die zitten volgende week weer in Oekraïne. Dus in die zin is het dus echt wel iets die zegt ja, als dat je kans is, ja, waarom zou je hem niet nemen? Maar tactisch gezien denk ik dat het slimmer is om alleen maar de zaak te verstoren, die Russen een beetje te trollen. Dat denk ik dat dat beter is, want je wil dus inderdaad niet hebben dat het Russische volk gaat zeggen van ja, nu willen we allemaal Oekraïne verslaan. Dat zou gewoon niet handig zijn. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.